Conta com a participação na vez. Você mesmo mira, masal. Se você tem dúvida, agora que me diga, tudo dúvida daqui tá. A mim tá, a mais garantia é êxito. Foi 12 semanas passadas, sabia, só foi trampão. Que coisa que tem êxito, e aí, vai aqui. Quanto ainda nós temos mais uma pia? Mi não pobisa, mas que rato me diga bem com tempo só. Tinha tanto ainda, que não são da comissão, tem que para me cá. Aí não tolerando boa atrás. Ok. Que mais nós tem. Essa aqui é a prova palpável com nota a luz, né, também? Não, que reconfirmar, que te confirmar agora. Que mais não tem dúvida, não tem discussão. Nota que da nota tem pode chamar aí. Ook voor de Nederlandse kijkers. Is dit het toppunt van de markt? Nee, dit is niet het toppunt van de maas. Er zal een andere maas komen. Het is al in de organisatie. Het is al gepland. Dus binnenkort zullen we de aankondigingen doen omtrent de volgende maas. Oké, ik dank u meneer Wiels. Tot uw dienst. We praten aan het eind, hè? Ja, oké. Hoi. Waarom loop je mee vandaag? Waarom loop ik mee vandaag? Ja. Waarom? Het is een must. Ja? Omdat Curaçao niet te koop is. Curaçao is van ons en Curaçao blijft van ons. En iedereen is welkom. En we leven hier heerlijk met iedereen. Maar wel mensen die ons respecteren. En die niet denken, die absoluut niet in het hoofd halen om maar een dubbeltje aan te bieden om onze dignity overboord te gooien. En zeker niet degene die ons al gekolonialiseerd heeft. Die moet het beter weten. Bon? Professor Jan Di Pola, u loopt vandaag ook mee? Ja, dat klopt. Ja, waarom loopt u mee? Ik loop mee omdat ik zonder meer tegen de slotverklaring ben. Ja. Dus de totstandkoming en zeker ook de inhoud. Omdat ik dus had verwacht dat wij dus naar meer autonomie toe zouden gaan. Ja. Maar het is gewoon een beknotting van onze autonomie. Daarom ben ik tegen. Ja. Is dit de onderstreping van het hele campagne? Hoezo mij meelopen? Vorige keer heb ik het ook gedaan. Ja. Omdat ik dus vanaf het begin ben ik er tegen. Ik heb dus onmiddellijk na het tekenen van de slotverklaring in het begin heb ik dus een paar artikelen geschreven waarin ik dus gemotiveerd uitleg waarom ik tegen ben. En dat standpunt is niet veranderd. Integendeel, ik ben nu meer overtuigd dat dit niet moet. Oké, dank u wel. Ja, dank u. We spreken aan het eind. Oké, prima. Ja. Prima. No, poquito así. Ya se. Se você patria, se você não sai para o país, você não sai para o meneer dat is een patria que moet mij zeggen. que me bota claro para se lo que sea para interesse do país. Só o país na primeiro lugar. E ele não tem direito de que tá liberdade. Pero país na Holanda tá favorites de STU. Você sofreu e aí vai passar aqui. Sim, não abusar de nós, será nós por nada. Abusar de nossa liberdade, quita nossa entrada na. É nossa vítima do sistema de parte do país aqui. Ele anda pensa normal de saque do sistema aqui, para governar o país. Para governar o país com poder, para governar o país a base de inteligência e sabedoria. Essa é a parte importante do povo, de soberano, de cada pessoa individual do país. E chauffeur aan de bus, está sostenendo a luta? Chauffeur de bus não tem ruta, nada de ruta. Nada de luta? Nada de ruta. Chauffeur de bus não dirige que tu vai.
onde como você está sostenendo coisa aqui? Um dia mais. Nós está Rio Corsau legítimo e nós estamos Rio Corsau também. Bent u een tevreden man? Ja, ik ben altijd tevreden, want ik waarborg mijn resultaten 2 weken van tevoren. En vanaf al 2 weken weet ik dat het een groot succes zal worden. Want er zijn veel mensen gekomen, echt duizenden mensen die nu meedoen of meelopen aan deze protestmars. Ja, we zien geteld ongeveer 3000 mensen. En is het een teken van het nee-kamp dat dit de bevolking is, de zwarte bevolking, die genoeg heeft van dat ze in een soort, dat ze weer worden geknecht door Nederland? Dit is een duidelijke sein van het volk. Geen zwarte bevolking, maar het volk van Curaçao. En de bevolking van Curaçao die bestaat uit alle kleuren. En we zijn gewoon er zat van een regering die niet naar het volk luistert, die zijn gang gewoon naar lekkere gaat. Dus we hebben gedurende het referendum van 8 april 2005 duidelijk gesproken dat we autonoom Curaçao willen worden. En dat moeten ze gewoon voorzorgen. Als ze dat niet kunnen doen, dan moeten ze gewoon oprotten en iemand anders het werk laten doen. U zegt ook autonoom Curaçao. U bent ook in kans gelegd bij verschillende voorvechters van een onafhankelijkheid of autonomie. Voor meer zelfbeschikking van de Antilliaanse bevolking. Ja. Daar past zo'n protestmars ook echt werkelijk in? Ja, of het referendum? Deze protestmars is om respect af te dwingen van de regering en van Nederland. Want de Nederlandse bestuurders die worden met de dag brutaler. En omdat ze geen waardige tegenstanders voor zich hebben. Omdat onze huidige regeringen geen kracht hebben en geen respect kunnen afdwingen. Dus dat doen we nu. Dank u wel. Tot uw dienst. Oh, meneer Navarro. Hey, leg maar gewoon, zo. Met camera, Die komen meneer te participeren in de marcha como líder do partido. Sobre nós de Força Corsau, na diferentes ocasiões da Força Federal acaba não rotundo. Nós está contra o paquete que vai negociar. Nós explica devidamente também. Por dia que nós afirma, estamos claro em bem Corsau, nós sabemos que nós está contra o que nós afirma e nós temos razão de tudo o que nós trazemos de land até agora. Dank u meneer. Maar we zijn uitermate tevreden. We hebben niets anders verwacht dat de mensen op de benen zullen zijn. Alles is geprobeerd om deze mars te beperken, om allerlei soorten bedreigingen. We zijn doorgegaan en je ziet de mensen op straat. Dat betekent dat wij de durf hebben om nee te zeggen tegen het reelkolonialisatie waar men nu bezig is. Waarom Tula? Omdat Tula met een emancipatieproces is begonnen in 1795. En de politieke emancipatie in 1954 met Dr. en V. Jonker. En wij gaan niet terug. Daarom zeggen wij nee. O mesa seguro, tribunal completo.